Ien wesp is geen probleem, maar een heel nest wel. Dan worden de bestrijders om hulp vregen. De fjouwe meisken die het haar niet moet dwaande houden bij Omrin haar nou elk zo'n 12 afspraken thuis. Als het echt druk wordt, gaat het omheen naar 24 afspraken de man. Daar komt weekend een soort meisken waarom komen van vakanties, hoe dat samen kunnen. Goedemorgen. Goedemorgen. Martin, Omrin, voor de In wespen. Limburg. Ja. En waar vliegen ze naar binnen? Ja, hier. Oké. Als er dan wat ark in beeld komt, is het al gauw iets maar de willen van de wespen. Nico Gier, in Stiens. Ik heb er een poeder in gespoten. En dat poeder nemen ze mee het nest in. En ze hebben voedsel in hun bekje. En dat voedsel dat gaat door het gif heen. En dat is voor de koningin. Dus zodra dat die dood is, dan houdt het hele nest op te bestaan. Dit is niet zo'n hele oude. Het zijn nog hele kleine wespen. Dus ik schat dat deze misschien het zal zo groot zou kunnen zijn ongeveer. Maar het is al slim genoeg. Ja, als je boeten zitten en je zit te eten, dan is het natuurlijk heel vervelend dat je die wespen om je heen hebt. En we zeggen eigenlijk gelijk wat wij gaan. En ja, gelijk eigenlijk actie ondernaam. En daar giet de wespen bestrijden weer. Op naar de volgende afspraak. Of het moet heel hut beginnen te regenen, want daar horen de wespen net van.